dia, Michelle. Bom dia. Meu nome é Franco Melissa. Saya Franco Annabelle de Udani. Então, aqui eu vou lekker een biasse. De reden waarom wij het doen is eigenlijk tweeledig. Wij vinden het sowieso, we hebben een voorrecht om de dolfijnen bij ons te hebben. En met zo'n voorrecht komt ook een verantwoordelijkheid. En wij vinden dat wij die hebben om dat de mensen die hier zijn, om die ook mee te laten genieten van die dolfijn die we hebben. En eigenlijk willen wij ook mensen zoveel mogelijk leren over dolfijn. Daarom heet het ook Dolphin Academy. Het is niet alleen een leuke ontmoeting met een dolfijn. Het is ook echt het doel dat mensen weggaan met een beter idee over die dieren en hoe ze functioneren.